Zo, goedemiddag hoor, mensen. Ik moet eventjes een en ander hier klaarzetten, maar dat komt wel goed. We hebben iemand in de studio, maar ik wil vooralsnog het even als een verrassing laten. Dus laat maar even kijken hoor. Heb ik een pokoe hier zo. Goedemiddag mensen, hoe gaat het met jullie? Alles goed? Ik groet iedereen op Facebook, ik groet iedereen op de chatbox en Instagram waar je ook bent, wat je aan het doen bent. Welkom. Dit is Nakpanya. Hou een Nakpanya idee, jawel, helemaal. Ja, zo nemen we gewoon heel je vrijdagmiddag over. You're not next football sessies, Abito, we doen je. En inmiddels is hij aangeschoven bij mij aan de overkant door meneer Rowello. Goedemiddag, Fafio. I go, Ray, dankjewel. Je hoort jezelf goed? Ja, ik hoor mezelf goed. Oké, nee, prima. Dus dan maar tapapoko even, dan wat takatori even. Want, welkom bij Stavast, een tijd geleden. Ja, zeg aan Juro Willow, wat gebeurt er? Want je staat nu nou op Facebook terrorist, Nee. Ja, kijk. We hebben een slechte periode gehad, tenminste slecht wil ik het noemen, afgelopen 4-5 maanden. Anok buiten, precies. Mm-hmm. Maar ja, dan probeer je toch een beetje lol te hebben in je leven. Ja. Plezier te maken en nog, ja, hoe ik het zo noem, blijven lachen natuurlijk, weet je. Dat is eigenlijk die boodschap die ik iedereen wil meegeven, ook vandaag hier en morgen en overmorgen. Van ja, ondanks het leven niet altijd mee zit, blijven lachen, maak lol. Want morgen is niemand beloofd. En zo is het. En dat was je eigenlijk al lang voordat deze pandemie was uitgebroken. Ja. Ik volg je al jaren op Facebook. Oké. Mekaar allemaal chaos creëerder toch? Ja, nee, dat valt ook wel mee. Op een leuke fassie hoor. Want je hebt echt een hele leuke humor. Snap je toch? Dus je merkt het wel. Mina altijd met potwas smiley. Tewisje dat ik Aimi de Miki, Robello potwas aan. Ja. En het zijn geen dingen, zomaar dingen. Maar nou, een soort kot odo actie. Dan vrouwen, dan mannen zijn pineut, dan ja, iedereen is een pineut bij jou. Hoe komt het zo? Ja, het is meer humor. Kijk, hoe ik vroeger was, vroeger irriteerde ik me soms wel aan dingen. Mm-hmm. Maar op een gegeven moment dacht ik van ja, nee, het ligt niet aan diegene, het ligt aan mezelf. Dus toen dacht ik van ja, nee, ik moet gewoon die switch voor mezelf maken. Om alles wat gebeurt in het leven gewoon in een mooi jasje te kunnen zien en te ervaren. Dus dan heb ik het zo proberen over te brengen aan andere mensen ook bijvoorbeeld. Eigenlijk heel die boodschap is gewoon blijf lachen, weet je. Liefde voor elkaar, hou van elkaar. Be real. Ja, en wees gewoon open ook, weet je. Want ja, ik bedoel, we hebben het al zwaar genoeg met anderen, heel veel dingen en dat soort dingen in het leven. Werk, op het privé gebeuren, relaties, belasting betalen, weet je. Dat zijn een van de dingen ook die denk, ja, het slaat nergens om. Maar ja, helaas kunnen we er niet omheen. Dus uiteindelijk, ja, weet je. Maar in de loop der jaren kijk ik dan zo naar je. En dan ben je naast bassist, artiest, vind je ook een beetje stand-up comedian. Maar op een leuke manier, mag ik dat zeggen? Dat heb ik de laatste, ja, je mag het wel zeggen. Laatste week heb ik dat ook een beetje vernomen op Facebook. Dat mensen me echt leuk vinden en grappig en dat soort dingen. Maar ik probeer het, ja. Zelf zie ik het niet zo echt hoor. Ja, je weet, we hebben heel weinig stand-up comedians, dus en Tjare wakker, dus Barike tak, ai, nee, maar we moeten je vaker zien, we moeten je gaan volgen. Oké. Je hebt een nieuwe plaat uitgebracht, daar komen we straks op, nou hier, Trasambaga. Ja. Maar even terug over Rowello, de persoon. Rowello, wie ben je, hoe lang maak je muziek, vertel me luisteraars een beetje. Nou, ik ben Rowello, ik ben inmiddels 36 jaar. Ik heb twee mooie meisjes. Een jong voeroe, man. Ja, het is een jong voeroe, ja. Even kijken, ja, muziek is mijn passie, man, eigenlijk. Ik ben al heel mijn leven lang bezig met muziek maken, luisteren, naspelen. Ik inspiratie zoeken bij artiesten, dat soort dingen. Ik hou van... Inspiratie zoeken? Of je wordt geïnspireerd? Ik word geïnspireerd door heel veel muzikanten om me heen. Want als jij dingen zegt, dan moet ik altijd doordenken. Nee, dus ik heb heel veel inspiratie opgedaan, zeg maar, van muzikanten om me heen. En over de hele wereld luisteren en denk je, wauw, weet je. Dus ja, hoe ik het zie, iedere muzikant heeft een eigen boodschap ook eigenlijk. Want je doet wat je uit je attie, weet je, breng je op muziek, zeg maar, breng je dat, zeg maar, neer. Je vertaalt je frustratie of je genot of je, ja, je genot, emotie. Genot, dus alles in één, denk ik alles wel. Alles in één, oké. Okay. Ja. Nee, dat is mooi. Maar dan heb ik de hoofdvraag, om voor je, Krimandi.
Zullen we dat gewoon privé houden? Oké, okay, nou, mensen, dat houden het privé, maar is niet kring voor worden. Dus, no. Maar, Rovello, je bent bassist. Ja, ik ben bassist, ja. Je bent bassist, maar je bent tevens ook zoon van een beroemde muzikant, heb ik begrepen. Ja, mijn vader, Henk Gogli. Hij heeft vroeger in de Melody Makers gespeeld van de jaren 70, de oude generatie nog. Met, hoe noem dat? De, wie waren er allemaal in? Broeder Sharma en zo, dat soort dingen, die blazer, Sushil, Anil en zo, dat soort dingen. Dus, dat is die familiekant, zeg maar, weet je? En toen jij jong was, heb je dat meegekregen? Ja, toen heb ik meegekregen, bandjes geluisterd, platen geluisterd, LP. Toen dacht ik, wauw, dat lijkt me ook leuk om ooit bas te spelen. En je bent een beetje geïnspireerd door je vader ook? Ja, mijn vader heeft me een beetje de basis meegegeven. En heb ik een beetje les gevolgd, 6 maanden. En van daaruit ben ik gewoon gaan luisteren en naspelen, luisteren en naspelen. En toen op een gegeven moment, was ik 18, toen ben ik in de band Exclusief gegaan. En toen heb ik, ja, voor mij dan grote muzikanten als Vasil, Oemer heb ik leren kennen. Dus toen mocht ik met hun mee in het bootje stappen, zeg maar. Ik snap het. En eigenlijk ben je toen eigenlijk heel veel gaan spelen. Ja. Wat zijn een beetje de hoogtepunten waar je hebt gestaan waar je denkt van, ah jongen, die Applaus bij tof. Dit was echt leuk. Biggie concert of leuk pressie of... Ja, voor mij was het toch Suriname, man. Anthony Nasty Hall. Anthony Nasty Hall, welk jaartal? Dat was 2004. Was dat inmiddels 16 jaar geleden. Toen, was ik nog een jongen van 18, 19 jaar, maar het was voor mij echt een mooi moment. Dacht ik, wauw. Ik kreeg de voer. Ja. Toch maar kiezen. Ja, toen. Ja, nee, dat was wel voor mij een hele mooi moment. En al die jaren daarna ook elke jaar weer Nis, Olifant, Flamboyant Park. Hoe voelt dat als je in Suriname aankomt en je gaat daar spelen? Wat is het verschil eigenlijk met in Suriname optreden en in Nederland gewoon in, weet ik veel, de lokale zaaltjes en zo. En je komt in Suriname en je staat in Nis. Geef maar vier riepje. Het heeft te maken met het volk, denk ik. De muziek van hier, of tenminste de Hindustaanse Surinaamse muziek, heeft daar meer invloed dan hier in Nederland. En omdat daar door iedereen wordt geluisterd op radio en andere media en dat soort dingen. Dus dan, het heeft een groter bereik, zeg maar, je muziek daar, zeg maar. Waardoor het hele volk dan eigenlijk meeluistert. En het publiek, die hoe reageren ze op mijn band? Want you know, apart, boy toch? Ja, maar gangen, maar wel ook weer, ik heb naar elkaar toe. Maar play in de Stani Poku, dat bas, maar play alle soort samen. Want dan nu heb je een soort Kawina, Chutney, Soka mix gemaakt. Maar de brandende vraag is weer: wie is Chandrika? Sumana Chandrika bij jou. Chandrika is een personage die ik af en toe nadeed in het verleden. Oh, je deed het al lang? Ja. Het heeft niet mee te maken dat zeg maar de nieuwe president van Suriname straks toevallig ook Chandrika persoonlijk. Nee, niet echt. Het was een grappige naam, vond ik altijd een grap. Chandrika vond ik sowieso al een grappige naam. Maar ik heb het nu een beetje tot leven gebracht, die personage. Ja. En het is goed bevallen, heb ik gemerkt de afgelopen 5 dagen, 6 dagen. Dus ik dacht, hé. Vertel een beetje over hoe de mensen ontvangen. Want die clip is echt fantastisch. Je moet het straks zien op YouTube. Je ziet die man, die man heeft een pruik op. Amai Kamewiri. Hij is eigenlijk een baiwa en een rastaman en alles tegelijk, volgens mij. Als ik het even... Ja, het is eigenlijk, ja... Ik weet niet of ik het zo mag zeggen, maar het is eigenlijk een soort van Hindustaanse pandit-achtig, maar alleen dan... Niet op de rituele manier, zeg maar, op de dinges, maar gewoon op de grappige manier, hè. Wat pandit zei kring voor u gewoon. Juist, want mensen... Ik snap wel dat mensen het misschien verkeerd of beledigend kunnen opvatten op een gegeven moment. Maar voor mij is het alsnog, het blijft humor. Ik denk als je in humor bent, weet je, dan moet je vooral geen rekening mee houden met wat mensen denken. Nee, precies. Of wat mensen ervan vinden. Als klop, je het niet klop. Leuk vindt, hoef je het niet te draaien. Klopt. Humor is humor. Ik heb je humor gezien. Milafu en Mikari kon ik eerst. Rolero, Wabif Arkapoku, Wabif Promoter, Jesus. Nice. Ik ga hem aanzetten. Je mag hem aankondigen, man. Oké. Okay. Die man die naast je zit, hij is de producer. Ja, hij is Clyde. Hij heeft de muziek gemaakt. En kijk nog even met Clyde. Clyde, goedemiddag, hoor je me? Of was het niet de bedoeling? Of ja, Clyde zit zo rustig. Maar oké, vertel je over Clyde. Sanatorief Clyde, precies. Ik hoor niet Clyde, goedemiddag, hoe gaat het? Goedemiddag, goed. Hey Clyde, wat doe je allemaal? Beats maken? Ja, een beetje van alles, joh. Beetje van alles.
Je kleidt is een beetje verlegen type, of niet? Ja, ja. Nee, het is gewoon te warm. Het is warm hier. Ja, kijk, ik heb mijn zonnebril ook afgedaan. Ik ben aan mijn dampen gewoon. Ja, het is echt warm. Weet je, ik ga mijn jas ook zo meteen uitdoen. Maar ik was stripjas. Mensen, ik heb Chandrika bij me. Ik heb kleid bij me. Dus dat ding kan niet losgaan. We hebben genoeg flessen. Mr. Cool Remedia is in de building. Vanavond gaat het ding, van na het weekend gaat het op YouTube. Dus, maar kleid, wat kan je me vertellen over Chandrika? Wat is het voor soort persoon, jongen? Ja, dat is een persoon die uit het niets is gekomen. Mm-hmm. Ik kon het niet. En nee. toen gaf hij een paar ideeën van, we gaan die clip doen, gaan we zo doen en zo. Ja. Dacht ik, oké, nice, we gaan het doen. En je zag een hele andere Roello ineens daar? Of? Ik zag geen Roello meer. Nee, dat is Chandrika. Wat kan je vertellen over Chandrika? Is hij populair? Tuurlijk. Fans hoor, aan mijn Krima voor Roello. Hé, Micha, maar als door dat Paukroegeplein of zo, dan mijn kamer weer om met mij te doen. Ja, niet alleen Paukroeg, was hij veel plekken, Vijandlaan. Ja. Echt veel plekken. Hij stond gewoon ook bij Binkhorst, De Haan, Tank en zo met die pak. Dacht ik, ja man. En die mensen allemaal? Ja, iedereen laat voor tuteren. Ja, hele hype. Ja. Dus Chandrika, we moeten je op tv zien binnenkort. Ik hoop het wel. Ja, het zal leuk zijn. Het zal leuk zijn. Mensen, ik wil jullie niet langer in spanning houden. We gaan naar YouTube straks. Het nummer heet Camera Kali, hè. En dat betekent eigenlijk, je huis is te huur, no? Huis of kamer is leeg. Is het die onderste kamer? Ja. In de standaard maken heel veel schuine boekjes in het... Ja, dat weten veel mensen niet, hè. Maar je hebt een nummer, die heet Camera Kali, hè. Dus ja. Als je het letterlijk zou vertalen, is dat... De kamer is leeg. Ja. Toch? Maar ja, eigenlijk gaat het erover van... een stokbrood. Ja. Ja, toch? Ja. Het gaat eigenlijk over stokbrood. Het brood is droog, weet je wel. Dus, ja. Wat kan je vertellen over Camera Kali, hè? Hoe lang staat die camera leeg? En bij welke makelaar voor jullie in het... Nou, ik ben nog op zoek hoor, naar een woning eigenlijk, ja. Maar ja. Kom maar net die tijd met dat je nekker die forum hoor. Nou, maar ja, kijk. Oh, Chandrika zoekt die kamer. Ik moet nog even wennen, hè, met schakelen naar Roello, Chandrika, die dingen is pas, weet je toch. Maar oké, ja, nee, dus het was eigenlijk meer een fatu, weet je. Want... Misschien moet ik het aan Chandrika vragen, wacht even. Meneer Chandrika, goedemiddag. Ik heb begrepen dat u een kamer zoekt. Waarvoor zoekt u een kamer? Nou, kijk, sedert 1965 ben ik hier gekomen, Holland. Ja. Dan had je nog niet deze nummers en zo allemaal. Mm-hmm. Nu wel, 2020. Dus toen dacht ik, laat me het zo brengen. Dus Je heeft het over nummers, maar ook al over een kamer. Wat is precies het verhaal achter die kamer, meneer Chandrika? Nou, eigenlijk ja, hoe je zegt, ben ik het zoek naar Foru. Ja. Foru, Miwan Finwan Foru. Miwan Finwan Foru, he. Wat krimen mooi netjes. Krimen mooi netjes, onderhouding. Zijn je stoffing of je sakegwena ofu? Nou, doe je man voor ziet ook alles krim. Hey mensen, we gaan hem gewoon draaien, man. Dit is Camera Kali, dit is Roello, featuring Chandrika. Yes. Guantanamo.
Zoek mijn camera, give me Pugotang na na yo. Uma, me zoek mijn camera. Me zoek mijn camera, give me Pugotang na na yo. Uma, me zoek mijn camera. Me zoek mijn camera, give me Pugotang na na yo. Uma, me zoek mijn camera. Me zoek mijn camera, give me Pugotang na na yo. Eteino fini. Boca boca tinto lo calao a la ticha en el cati. Boca boca tinto lo calao a la ticha en el cati. Y el bicho pan pule duria puchu. Y el bicho pan pule duria puchu. Sandinia tore ni chuaba la cámara cali. Sandinia tore ni chuaba la cámara cali. Wasani. Kom uit die kamer, stop in brok, kom uit die kamer, kom uit die kamer, Winsi Hebi, kom uit die kamer, Winsi Chatu, kom uit die kamer, Winsi Langa, kom uit die kamer, Winsi Fatu, kom uit die kamer, Winsi Fa, kom uit die kamer, Abode Wasani, Buzuku Wakamra, Abode Wasani, Suku Wakamra, kom uit die kamer, stop in brok, kom uit die kamer, kom uit die kamer, Winsi Hebi, kom uit die kamer, mooi mooi Uma, kom uit die kamer, Sondra make-up, Sondro Crossi, Vinci Sker, Abode Wasani, Bosuku Moyuma, Abode Wasani, Roello, Bayou Moy, Bayou Shwiti So, Teno de Maisha Sayetai, Sorbi Ala Sayu Abino, Efa Shwiti Damokayo Se. Camera Kali, het is Romelo, het is Chutney, Soka, Kawina, Sanne precies. Ja, het is een hele mix eigenlijk, alle Surinaamse invloedgenres die zeg maar, in Suriname worden afgespeeld het meest, zeg maar. Daar heb ik een beetje een mix van ja, gemaakt, zeg maar. Je hebt een beetje je eigen ding van gemaakt. Ja. Het slaat aan, het is, mensen praten erover, Remedia is vanochtend wakker geworden ermee. Yeah. Net zoals zoveel mensen. Dus, en ook hier bij Stavaste, ja. Houden van het multiculturele, Stavoude, Magba, multicultureel, Strana Masani, Wisani. Ja. Dus ja, ik vind het een geslaagde een melodie in de zin van die overgang van Kawina, Soka, Chutney, alles erin. Okay. Dus wat kunnen de mensen van je verwachten, Roelle, je muzikale carrière? Wat ga je ermee doen? Nou, nog veel meer. Ik heb de afgelopen dagen heb ik wel de smaak te pakken gekregen. Dus ik denk dat ik wel weer in de studio inga, zo snel mogelijk met Kleid. Dan ja, weer bouwen aan... Maar Kleid kijkt echt zagrijnig. Leuk. Dat zijn je weer niet. Nee, Kleid. Is warm. Kleid is het warm. Oké, okay, we laten Kleid met rust. Ah, ja. Dus je gaat met Kleid de studio in. En ja, we weten, het begint nu een beetje open te gaan. Hè. We kunnen weer evenementen gaan doen. Ja, noem ja. Maar op. Je zit in de band ook. Exclusief. Exclusief. Ja. Jullie hebben natuurlijk ook een hele tijd niet gespeeld. Nee. Waar kunnen de mensen jullie, wat gaan jullie doen? Gaan jullie ook openbare optredens doen binnenkort weer? Wij hebben pas 4 september onze eerste optreden. Dat is in Playa, Rotterdam ook. Ja. Dus daar is de eerste optreden en dan ga je voor nu gepland. Dan ga je zeker Kamla Kali spelen? Ja. Maar je op Playa Bas tegelijk? Ook. Daar ben ik nu mee bezig. Maar dan ben je op Poort Chandrika dan ook. Maar dan doe Drisani, in Singi, ja, Chandrika, dus, in Morabas. Dat ben ik nog aan het uitvogelen. Met Kleid weer een pakito. Nou, afbreuk. Ja, voor zover heb ik Chandrika nog niet echt op die dingen om hem nog naar voren te brengen. Wel heb ik
heb ik al in gedachten. Je hebt me wel een beetje teleurgesteld, want ik heb de camera, iedereen erbij. Ja, klopt. Maar je neemt Chadrika mee. Je voelt die hitte toch? Ja, boy, weet ik. Hoe zou ik een pruik dragen en me helemaal kleden in een dotty? Het is al te heet voor me. Ik denk dat je zagrijniger als kleid zou kijken. Dus, nee, maar goed, dus je gaat meer platen maken. Ja, zeker. Wat moeten de mensen doen met Camera Kali? Zoveel mogelijk, wat sharen, hoe wil je dat promoten? Hoe wil je dat de mensen het oppakken? Nou, ik vind als je van Suriname houdt en je houdt je een beetje van je eigen cultuur als Hindoestaan, Suriname, Blakamai, Ingi, maakt niet uit wie. Ja. Sranang naar Wisani. Dus wanneer je ervan houdt, deel het, luister het. Ja, geniet ervan. Met Borwan Doxa. Precies, Krima, maak eten, drink maar shot, drink maar biri. Krima Foro. Ja, precies, weet je. Maar ik kijk ook in die clippen, dat ze geven is qua camera in Kami. Dat is van Itro Makelaar toe, Orwello. Ja, eigenlijk, kijk, die... Dat was eigenlijk niet de bedoeling om dat te zeggen. Ja, maar ik hoor het je wel zeggen. Die popo zei, even zoeken een camera en kamito. Dus mijn actie nu, kan ik mijn kopje reclame op de radio. Ja, dus Fugo Tang Nang Ayu toch. Oh, Fugo Tang Nang Ayu. Ik zoek een camera, Fugo Tang Nang Ayu. Ik dacht nou wel makkelijk, Katura, maar is open. Nooit. Maar nee, is goed. Maar dat stukje stand-up comedy, is het niks voor jou om wat meer dingen ermee te doen? Met ja. Sketches. Ja, misschien wel in de toekomst hoor. Ik zou het wel leuk vinden. Ja, weet je, het staat je ook. En ik zeg ook tegen de mensen, ik zeg het hierbij hoor, ik volg Rowello al jaren. Behalve muzikant volg ik op Facebook. Voeg die man toe op je Facebook, gewoon Rowello. Goggly toch? Rowello Bellamy. Bellamy. Belhamel van Facebook. Voeg hem toe. Geloof me, if ik zag er enig wan die daar mooi met kila voelt. Ja. Dus nou, wat wil je nog even meegeven aan je fans? Want je hebt fans. Ja, blijkbaar. Hij zit hier, Chadrika is er ook, Imbere, maar Roelie mag dat kan vrij. Nou, lieve fans, luisteraars, alle mensen, ik hou van jullie. Jullie zullen ongetwijfeld ook ooit van mij gaan houden. Daar zorg ik wel voor. En voor die tijd, ja, luister, mijn bezoek, streamen, deel het, share het, geniet ervan. En ja, zoals een lobby. Kort maar krachtig. Ja. Kleid, wil je ook nog wat meegeven voor je fans? Welke fans? Oh, hij heeft het warm. Ik heb veel te warm. Je hebt veel te warm. Nee, maar toch, je hebt toch. Maar toch, iedereen, ja, blijf volgen, blijf delen, like het, geniet van het weer. Ja, zo blijft het. En ik ben wel een grote fan van Kleid, want ik vind hem een van de... Ik ben ook een fan van Kleid. Ja, hij is gezellig. Heel relaxed. Hij zit nu wel rustig. Ja. Hij is gezellig en hij is... Op dit moment voor mij een van de beste muziekproducers die er is. Oké, en onder welke naam doe je dat, Kleid? Gewoon mijn eigen naam, gewoon Kleid B. Kleid B? Ja, gewoon Kleid Bawari, maar dan heb ik het even afgekort. Je eigen studio en zo? Ja. Eigen studio, ik werk ook met Jay bij de studio samen, dus daar zitten we nachtenlang. Maar daar is het wat koeler dan hier. Ja. Zitten we onder de grond. Ja. Nee, ik ga zo meteen ga ik die ventilator weer aanzetten. Ik heb het nu echt uitgezet vanwege microfoongeluid. Ja, duidelijk. Maar Rowello, ik ga je blijven volgen. We vinden het hartstikke leuk. Dus blijf die pokus maken. Blijf zien bij Stavaste posten. Yes. We gaan je ook volgen bij Exclusive. Ja. Waar je daarmee gaat optreden. En wat is eigenlijk dat ding? Waar herkennen mensen jou aan? Wat is jouw trademark? Wat is je branding? Sana Rowello precies. Ja, Rowello is eigenlijk voortgestaan vanuit mijn vorige dingen. Too Famous eigenlijk speelde ik vroeger. Ja. Daar is eigenlijk van Rowello, is het naar Rowello gegaan. Jij weet dat ik jarenlang een programma had, Frida Bacarna Soso. Ja, begon met jouw tune, toch? Klopt. Rowello. Had je me toen nog gezegd, ja, van ik draai die openingstune, zeg maar. Van, ja, dat was een heel populair programma. Frida Bacarna Soso heette het. Het begon altijd met... Eigenlijk zou ik het moeten opzoeken. Weet je wat ik doe? Ik draai Camera Kali nog een keer. Dan gaan we nog even die track draaien. Dan gaan mijn luisteraars gaan in ieder geval weten van... Oh, is Giro Hallo? Ja. Mensen, volg het. Hey, maar even over het begin, hè, die clip. Hij begint heel relaxed, hè, want tekenfilm, hè? Ja, het is een ding als... wat hebben we gedaan? Een stukje van TikTok. Oh, TikTok. Oké. Mensen, dit is hem nog een keer. Hoor. Camera Kali, hè. Rowello! Select. Kan je die beat even zetten? Ja, dit was hem. Dit was jarenlang mijn openingstune van Frida Bacarna Soso. Hello, for me too. Yes. Ha. Dit heeft gezegd. Dat heeft gezegd, nog zwaar.
je me vertellen over deze track? Nog even kort. Deze pokoe, dit heb ik wel geschreven ondanks de situatie die er toen was. Dat was een beetje woordenwisseling, wrijving met andere bandjes en dat soort dingen. Toen dacht ik van, hé, weet je wat? Ontspan, ja, we maken ons niet druk. Wij houden van je, Too Famous, houdt van jullie, weet je, dat was toen de tijd. Oeps. En ja, voor de rest heb ik het boodschap, ja, dat was die boodschap eigenlijk voor die tijd. Maar ja, het is een leuk nummer geworden, weet je, geworden uiteindelijk. Het was een van mijn favoriete tracks hier zo. Ja. Die begintune. Dus nou, laten we dat vasthouden. Rowello is een positief persoon, ja. Een verbinder. Amal loop af en toe, amal loop toch aan mijn krie voor, maar. En hij houdt gewoon van het leven. Ja, zeker. Gaan volgen mensen en draai die plaat hele weekend. Rowello, thanks man. Thank you, jullie ook. Light, ook bedankt. Yes, jullie ook. Weet je, ik ga je verlossen van die warmte. Ja, echt hè. En heren, fijne reis weer terug waar jullie vandaan komen. En hou ons op de hoogte van. Dankjewel man, lobby. Soso lobby. Opu anu hei, une beti une strei, waka ena libi nangan lobi ala day. Oi, message from Too Famous.